De kunstenaars Rodolfo, Marcello, Colline en Schaunard wonen samen in een armoedig koud atelier. Op een dag ontmoet Rodolfo het naaistertje Mimi. Het is liefde op het eerste gezicht. Samen met Rodolfo's vrienden eten ze een heerlijk feestmaal bij Café Momus. Mannenverslinster Musetta laat haar rijke middag voor de rekening opdraaien en gaat terug naar haar ex-vriend Marcello. Mimi is ongeneeslijk ziek en Rodolfo kan de zorg die ze nodig heeft niet betalen. Hij verlaat haar en raadt haar aan een rijke man te zoeken. Enkele maanden daarna ontmoet Musetta de doodzieke Mimi en brengt haar terug naar huis. Ze sterft in de armen van haar grote liefde Rodolfo. Regisseur Wout Koeken brengt La Bohème als een universeel verhaal over de poëtische levensfase van de jeugd en de passie voor de kunsten. De Philharmonie Zuid-Nederland speelt onder de baton van de jonge Belgische dirigent Karel de Seure, die met La Bohème zijn operadebuut maakt. Bij Opera Zuid natuurlijk.